Klaar voor lancering? Lift off. We zetten graag onze deuren open om te laten zien dat een technische school, een SWT-school, een school voor wetenschappen en techniek, dat die toch wel iets te bieden heeft voor elke leerling die interesse heeft voor techniek, ruimtelijk inzicht en wat competenties heeft op het vlak van wiskunde en toegepaste wetenschappen. Is life just a playground? Think you're the real deal, honey. Een nieuwigheid in onze school is dat wij in de eerste graad beginnen met een ingenieursklas. Een ingenieursklas heeft de bedoeling dat wij sterke leerlingen uit het basisonderwijs willen aantrekken. Sterke leerlingen met heel veel interesse voor techniek, wetenschappen, natuur. En die willen wij vanaf het eerste jaar al klaarstomen om op verschillend niveau een ingenieur te kunnen worden. Ik vind het hier heel interessant. We krijgen hier een goede uitleg. Mijn zoon die komt kijken of hij hier een bijkomend specialisatiejaar kan komen volgen. We wisten niet goed wat het is, maar we krijgen hier een goede uitleg erover. Ik kom wel graag naar school en bouw, dat interesseert me wel. Het is niet echt specifiek iets wat ik leuk vind, het is eigenlijk het geheel. Zo isoleren. Ik volg hier autotechniek, ik zit nu mijn laatste jaar. We zijn ook wel wat bezig met de nieuwe technologieën en zo. Met hybride zijn we ook heel veel mee bezig. Dus ja.